Ja, als je zo met de Limburgse boeren praat bij de demonstratie, dan is het vooral onzekerheid wat er heerst over de toekomst. Ook bij deze kalkoenhouder. Hij weet niet of zijn zoon de zaak kan overnemen. Ja, we zijn al jaren bezig om de stikstof te reduceren. Maar ook door de wet en regelgeving lukt het dus nog steeds niet om dat goed geregeld te krijgen. En nu ook, ja, als die vergunning wordt ingetrokken, heeft het vandaag ook helemaal geen toekomst meer. En ook voor onze zoon, ja, die heeft ook geen toekomst meer. En wat moet hij dan doen? Dus dat is toch even vreemd natuurlijk, van wat er allemaal op ons aankomt op dit moment. Maar wie redt ons als er straks geen voedsel meer van op de hoek is? Het is een tijdje rustig gebleven met de boeren, maar vandaag dus weer een massaal protest hier in Den Bosch. Daarbij zijn ook veel Limburgse boeren aanwezig om hun Brabantse collega's te steunen, wiens vergunning mogelijk wordt ingetrokken door de provincie. En dat is iets wat in Limburg mogelijk ook kan gebeuren. Natuurorganisaties willen dat, maar de provincie Limburg geeft vooralsnog geen krimp. Het provinciebestuur spreekt die steun uit, maar we maken ons toch wel zorgen, want we zien nu toch op meerdere plekken dat dit gebeurt. En met ook het aangekondigde stikstofbeleid, want dat speelt natuurlijk ook mee, is er op dit moment heel veel onzekerheid onder de boeren over wat het allemaal gaat betekenen. Als Veer een steentje kunnen bijdragen om ook 70% te reduceren, denk ik dat Veer gewoon weer kennen. We hebben volgend jaar een nieuwe verkiezingen natuurlijk, nieuwe staten. En we zien wat er gebeurt als er in de staten een negatieve sfeer komt en wat er een bepaalde gedeputeerde kan realiseren. Het raar is natuurlijk dat een boer net in Brabant, die moet dan stoppen. En die boer dan net in Limburg, die zou dan door kunnen. Is dat niet ook een beetje vreemd uit te leggen? Ja, ik vind wel. Ik vind ook daarom dat dat niet zou moeten kunnen. Ik vind ook dat de provincie Brabant hier echt de verkeerde afslag heeft genomen.